De baas. Op een mooie morgen steen Kekeltje en Mooike Doet boeten te praten. En volgens mij gaat het er om wij. Nou, en ik zeg dat de baas ook net havel. Nou, Kekeltje, ik weet net waar stout door haasten. Maar ik ben altijd nog zelfs baas, liek het me. Nou, dat kan toch wel denken dat dat al je weer is, Vanke. Maar de baas is de baas. En als die het net havel... En als ik die weer, zou ik maar net te volle sissen. Wieke vrot moest is ik al voortgaan. Omdat ze haar mening zijn had. Soks kind en mij net meer. Daar schrik Mooike Doet wel van. Wie kan voortkomen? Huh? Wat had ze dan zijn? Zei ze bij haarzelfs. Letter in de keuken vreegt ze of Domke Willem er ek van weet. Wist wat Kekeltje Joert zei, Willem? Dat Wieke Vrotmoes voortgongen is? Om ze haar mening zijn had. Oh, wel, wist toch dat ik wat van? Omke Willem leest de krant. Voortgaan? En van waar maaien wij net met zissen wat we willen dan? Nou, van de baas, Willem. Ja, dat zou Kekeltje te meesten. De baas wil het net ha. De baas? Hokkerbaas. Wij hadden geen baas op Schiermonnikoog, dacht ik. Nou, de burgemeester is het echt net, want die had het veerste druk van zoks. Nou ja, ik weet het echt net. Hij rent naar boeten. Wat nu weer? De baas? Ik zal er vrij uit die oren er ik wat van weten. En hij rent naar Beer Boeloe en Sipke. Nou, Omke, Wieke is voortgegaan omdat ze mocht geen abstract of zo. Nou ja, haar schilderijen. De baas vond dat ze wat oorsmeidje moest. Zei Sipke. Ja, nou is ze voort. Zuchtte Beer Boeloe. Wat krijgen we nou? Waarom meent ze haar eigen schilderijen net meer, meidje? De baas? Waar is die baas eens? Omke Willem begreep er neert van. Nee, kijk net. Als ze bij het hal van Wieke komen, zuggen ze een briefje op het door. Oh, ze is nou wekje de heksomke. Zeg maar. Zei Sipke. Tja. Ja, nou ja, ik geloof dat wij daar ik maar even heen moeten. Ja, ik wil weten hoe dit zit. Dat. Even later rennen de bisten al in de bosk. Tja, nou ja, het is altijd dags weer wat, nou ja. En dan weten we haast ik ben net hoe we deze keer bij Wikje komen kennen vanzelfs. Nee, jonke. Nee. Nou ja, we moeten maar even zien wat er bad. Dit is altijd weer een heksentoer. Zei Tomke Willem zuntjes. Nou ja, tja. Dikke beren en prikkende bergjes. Let op. Hier komt je me wacht met een inlachcode. Dat is Kras de Krier. Oh jee. Auw, snot voor Jan Hinnekop. Te let. Nu worden we hier al met steen besmeten. Gromt Tomke Willem. Die Kras werd ik heel in brutaler. Hé, daar zit een briefje bij. Doe, Omke. Lees er eens voor wat erop staat. Ja, oké. Hier komt het.
In het zuster leidt het licht verstoppen. 3 stapjes naar voren en dan gaat het aan. Nou, lekker is dat. Wat betekent dit? Ik weet het. Wij moeten de hond van de eren doen. Dat is het zuster. Roept Sipke dan. Ja. En dan 3 stapjes zetten. Nou, vooruit dan maar. Tot Silwezen. Ja, en nou 3 stapjes, jongens. 1, 2, 3. Zei Sipke. En ze doggen de egen weer in. Ja, sjoch. Het licht. Roept die boeloe. Ja, het is weer goed gegaan. Zo daar. Ik zag Wiekje en Wieke. Roept Sipke dan. En jaaier. Daar binnen Wiekje en Wieke al. Zat is je? Is Wieke drok aan het schilderen. Daar nog een klotterke. Ja, en daar nog wat verder. En daar. Oh ja, zei ze op tuin. Vanke, het wordt heel goed. Ja? De natuur is er blij mee. Oh, mooi. Die schilderijen binnen krijftbronnen. Oh, cool. Weet dat ook het? Snappen de oren net volle van. Maar Bibulu rent vanzelfs als eerste naar Wieke toe. Hoi, Wieke. Bibulu, zei Wieke. Wat fijn dat ze wist. Echt lief, ja? Leef? Nou ja, zo. Bibulu is een beetje verlegen, leuk. Nou ja, dan wie is het voortgegaan. En wij willen graag weten hoe het mij daar gaat zijn. En, nou ja, en hoe die baas. Tja, dat willen wij. Ik wil weten, nou. Moon, dan maar versje. En voorast een protte willen. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.